toffe nek, jongen. Oh, de koning. Dat is niet zo mooi. Moet je die mortarbird. Ja, hè? Daar loop ik ook af en toe te kijken. Die kan zo hoog, hè? Zo, weer hoog. Dat is eigenlijk wel heel mooi. Ja, als In je het echt. 20 lijkt het Ja. wel. Als je er maar eentje hebt.